waarom moet je die aan de lijn houden en heden met die... Dat zit er lichtalig in de nek. Ja? Is het Ik kind rustig los, maar dit is te enthousiast. Huh? Dat is net een jaar oud. Oh, dat is nog een jongen. Ja. En wat voor merk is dit? Dat is een Welsterrier. Een Welsterrier. Ja. Maar dat is een hele gemütlich, of Ja, niet? dat is 10 jaar. En wie heten ze? Dat is Pia. En dat is Suzy. Suzy. Ja. Ja, maar zit. Zo, is goed. Dat je hier naar de buurt zit rond en drieën. Nou, we hebben hier ooit dus ook een aflevering, of misschien zelfs een dubbele aflevering opgenomen. En we dachten, we gaan even een tasje koffie drinken. Want volgens het bord gaan ze weer aan de week, moeten ze opzien, maar Nee, dat is dus niet zo. pas weer. 's Morgens en dinsdag zijn die toe. Ja, maar door steeds dinsdag tot en met Huppelpup Nee. van 11 tot... De website staat dat ze 's morgens en dinsdag toe Oh, zijn. dus waar je op de website moeten kijken. Denk het. Hmm. Denk het. Maar dit is een vaste prik voor ook. Nee, ja, af en toe kom ik eens wandelen. Dus, Is wel een leuke plek, ik hè? woon hier achter in Lauradorp, dus mensen hier Utrecht. Ja, Dan komt bij de grote weg daarachter. ja, Daar steekt de uver. ja. En dan is het ongeveer een kilometer of 2 naar rechts en dan is het Lauradorp. Dat zien toch dat is zo'n klein stukje aan de weg met huisjes, of niet? Ja, Ja. dat zijn vroeger mijnwerkerswoningen geweest. Ja. Van de staatsmijn Laura. Dus daar woon ik. Daar is toch vroeger ook, daar woonde vroeger een bekend figuur. Er wordt ook muziek gemaakt en zo. En, Ik weet niet, Dat ik kom oorspronkelijk uit Heerlen. oké. Ik heb 54 jaar in Heerlen gewoond en gewoon 6 jaar hier. En waarom ziet je van Winkbulenstad naar Laura door? Mijn zoon is hier nog in toe verhuisd. Hij wordt getrouwd en hij komt ook bij ons wonen. Lekker Ho. dicht in de buurt. De zoon zei van kom maar lekker bij Ja. ons wonen. Ja, ja. Dus je woont nou in zo'n porte cabin achter in de tuin bij... Nee. Wat dat Nee, ik heb me toch een huisje gekocht. Oké. En hij woont in dezelfde straat. Dus, Ja, Laura dorp is maar één straat, hè? Nee, het zijn meerdere straten. Echt hoor? Ja, ja. Oké. Een straat of, wenn ik me niet vergis, 7, 8. Toch? Ja. Oké. Pia. Pia. Kom. En dan kijk door. Dat is wat, hè? Vrouwen die naar de maan luisteren. Ja, dat gebeurt niet dik, hè. Maar oh ja, dat was een Welsh Terrier, toch? Dat is een Welsterrier. Ja, en wat wordt dit ook alweer? Dat is een korthaar collie. Een korthaar collie. Dat is mijn vrouw. Ja. Ik sta hier en van L1 onderweg is me aan het interviewen. Dus, en waar ben jij? Ja, je bent van België. Waar, ook hier? Oh, nee, je mag rustig hierin komen. Oké, tot straks, hè? Doei. Ja. En ik zag niks. Nee. Oh, nee. Oké, doei. Geen interviews geven. Nee. Nee, het zelf ook aan het wandelen. Het is al achter ergens. Dus, En waarom gaat je niet samen we wandelen hebben dan? meerdere, hè? We hebben er veer, dus even een beetje apart. Ah, en waarom heb je veerhund? Veerhung, ik heb vroeger gefokt. Ik heb vroeger dat ras, hoe is ze nu? De Welsche Ja. Pia. Weg. Nee, ik heb vroeger dat ras gefokt, 24 jaar. Oké. En ik ben krank geworden, ik heb een spierziekte gekregen, dus ik kan niet meer zo wijd lopen. Dus dan ga ik met de auto en een beetje in de buurt lopen. Oké. En dan ben ik ook gedurfd moeten stoppen met fokken doordat. Dus ik heb 100 tentoonstellingen gelopen. Binnen buitenland, Amerika toe, overal in Europa ben ik geweest met de hund. Ja. Maar wie lang heb je die ziekte nou? Dit heb ik, is openbaard in 2016. Oké. Nee, 2015 zo. In 2016 ben ik hierin gekomen. Toen was Pia er ook al. Ja, daar heb ik ook zo met gelopen. Maar Ja. Pia is... Ja? Ja. Dus Pia is echt een modelhundje. Ja, nu niet meer. Nu is het gewoon een huishondje. Maar wie komt ze erachter? Wat, of ze goed zijn? Nee, of ze krank is. Oh ja, In elk geval. de bloedprik, hè, een hoge ontstekingswaarde van CK noemen ze dat. Hè.
Dus ook CK, want zijn hartinfarct kiezen, hè, kunnen Ja. ze aan het CK-waarde, dus de spieren van het hart, kunnen ze Ja. zien of ze een hartinfarct hebben gehad. Ze kunnen ook van de CK-waarde zien, dat is apart, of ze een spierziekte hebben. En is die ontsteking, die wordt heel hoog. Heb ik een onderzoek gehad, ja, en toen zorgen ze dat ik dat heb. Maar dat bloedprikken deze bij je ook omdat je hartklachten had al? Nee, Een geschiedenis van? ik heil een vorm van reuma. Ah, oké. En doordat ik onder behandeling en uit die reuma is die spierziekte ontstaan. En wat heb je in moeten leveren in de afgelopen... Veel. Ja? Veel, ja. Ja, ik heb een week in het ziekenhuis gelegen, hoge prednisondoseringen, spuit iedere week een soort chemo. Om toch die ontstekingswaarde, zeg maar. Prednison wil ze niet, hè? Nee, ja, Ja. nu onderhoudsdosering dus. Maar het gaat gelukkig goed, nu de goede kant. Dus ik kan weer wandelen, ik kan weer met de hondjes weg. Alleen, ja, het hondenshowen en het fokken is me gewoon ontnomen. Dus, Want wat gezegd van, ik heb behuurlijk wat in moeten leveren. Wat is dat? Is dat vooral aan spierkracht? Ja, Of, ja. ja? Spierkracht, het lopen zeg maar, en zo gaat allemaal. Ik kan wel lopen, maar kleine stukjes dan. Ja. Nou ja, je kent in ieder geval nog met de hondjes droet. Ja, dan ben ik ook blij omdat ik dat ken. Het was in het begin angst, ik was ik gar niks. Dus dat heb ik gedurfd die jaren heen weer opgebouwd. En Annemiek, de wederhelft, Ja. die is nog met wat voor hondjes is die op paard? We hebben nog een galgo, dat is wel een soort windhond. Die hebben we gered uit Spanje. Ja. En we hebben nog een Welsh. Die heb ik toen geïmporteerd uit Amerika. En vlak daarna ben ik krank geworden, dat hebben we ook niet meer weggedaan. Dus dat is toch nog die Jos gebleven. Oké. Dus, En zien dat allemaal vrouwtjes? nee. Nee? Nee, uit Amerika zijn menken en de rest zijn 12 vrouwen. Dus als je zoiets willen, nou ja, Pia is nou op leeftijd, hè? Ja. Ja. Maar wanneer het gaat weg, veel komt toch niks meer nu zo bij. Hè. Nee. Weer ook ouder, hè. Ja. Hey, maar afgelopen week was nog in het nieuws dat ze, volgens mij voor de zoveelste keer al bij zo'n hondenfokker, malafide hondenfokker, Ja. binnengevallen worden. Ja. Die mensen zien dan kennelijk hardleers, die blijven dat doen. Dat draait natuurlijk om geld. Maar waarom huren ze toch altijd weer die verhalen over, wat doen die hondjes aan? Ja, heb je net het goede gezegd. Het geld. Hè? In die coronatijd wordt het sowieso show, hè? Dus veel kan ik incasseren. Nu wordt het toe. Ze wilden een hond aanschaffen, dus ze vroegen wat ze wilden. Nou wil Rustig, iedereen weer een labradoodle hebben. Ja. Moeten we het ergste vrezen voor dat ras? Nee. Nee? Ja, toch maar rustig. Hè? Nog even kisten, we gaan dadelijk wel wandelen. Hè? Ja. Is echt een prachtige hond. Ja, is er ook. Ja. Lassie zonder hoor. Nou ja, bijna Ja. zonder hoor. Ja. Nu, Dat is maar, goed, hè? Doe maar ja, rustig. maar ze zoet natuurlijk ook dit, hè? Ja. En dat is de, ja, en dan ruikt ze ook wel andere hondjes, hè? Ja, rustig. Hé, Suzy. Ja. Ja, mooi. Prachtig. Ja, hè. Prachtig. Dus maar ja, goed. Je kent, ook al is het fokken niet meer aan de orde. Je kunt nog altijd genieten van, Ja, ja. van de hondjes. Ja, dat doe ik ook. Ja, Ja, dan heb ik er geen keer aangehaald. Dan is ja, het, dan is het natuurlijk wel iets dikker. Hè. Maar wat, is er een andere hobby in de plaats gekomen voor? Ja, ik doe wel eens gaat met computertjes, weet je wel, een beetje spelen of maken en zo gaat. Dus dat doe ik wel. Ik doe wel nog immer, ik heb al 25 jaar de showtraining, hè, dus jullie die we naar een tentoonstelling willen. Ah, Kind ze onderwijs geven, hè. Ach, En wat dat, leuk. Dat doe ik al meer. wie ze met een hond moest lopen en zo. Ja, ze moet lopen, wat ze moet opletten. En dat ben ik wel blijven doen. Dus ik ben niet gans goed gegaan. Dus, en dat heb ik helemaal leuk gevonden. Hè. En daar kan ze bij zitten. Hè. Dus het is geen zwaar intensief werk. Hoef ze alleen maar te zeggen wat ze moeten doen. Hè. En wat is het allerbelangrijkste als ze een show labs met die hondje? Als je een goede hond hebt. Ja, Anatomisch een goede hond. anatomisch een goede hond, Ja. maar de moest dan, Ja, dan moet tenminste, ze de moest bepaalde- samen dat- lopen natuurlijk Ja, met de een hond moet hond. helemaal links. Hè. Dan moet ze een driehoek lopen. Hè. Dus ze loopt schuin van de keurmeester weg wanneer ik hier stond. Dan loopt ze rechts en dan komt ze schuin weer naar de keurmeester toe. Ja, Dat is dat ze kan zien wie de hond op zijn gangwerk van achter is, van de zijkant en van voren. En dan zei ze weer een keer loop recht op en neer. Kan ze nog een keer kijken wie er van achter is. En wanneer dat terug komt, kan ze kijken of er voor een mooi loopt. En dan laten ze het hondje mooi staan. Dus de benen voor recht onder het lichaam. Achter mooi de hoeking. Hakje mooi recht en dan zet ze het hondje netjes neer.
En dan laat ze hem zo staan en dan komt de keurmeester betast door de hond. Het gebit goed is, alle tandjes had, of het schouder goed staat. En dat soort dingen allemaal. En dat heeft met de puurheid van het ras ook te maken, dat een Ja, hond tuurlijk. goed loopt en dat hij de houding... Iedere ras heeft zijn ras-specifieke eigenschappen. En, en daar moeten ze op letten natuurlijk. Kijk, dit hondje moet bijvoorbeeld tipoortjes hebben, zus, zodat het boven moeten- het oortje even een beetje tipt. Oh, geweldig. Nee, dat is- Ja, maar dat Ah, is inderdaad... Ik moet zeggen, dat is inderdaad ook wel heel charmant. Net zo. Dat ja. het... Goed zo. Volgens mij hebben die hondjes, die hebben het goed bij jou. Hebben ze ook, ja. Dat moet ook, hè. Als ze dat aanschaffen, dan moeten ze er goed voor zorgen. Zeg, Maar- Piet door de heen. Ja, achter, ja, door. Ah, Pia. Pia is een parkeerplek in het zoeken. Ja.